bleef? Nee. Ik heb een vraag aan dich. Wat is dat? Wat? Nou, nee, sorry, dat zal niet lukken. Maar ik heb een andere vraag. We zijn druk bezig met de voorbereidingen van ons feest in mei. En die vraag is, als steeds mogelijk, met een aantal andere jongen in de avond en vooral Noordprogramma de nagehoren straks de bewaking wil doen voor een behoorlijk aantal consumptiemunten. Zodat we door toch wat veiligheid op het terrein hebben, want ja, daar staan natuurlijk nog krijgen. Dat wil ze wel hebben, stof. Ja, we zien, ik denk een man of 7, 8 hebben we een zaterdag zien, maar ik ben wel beschikbaar in mei, voor al die 14 dagen. Het beste. Nou, super tof. Als je nu die bun pakt, dan steek je dan de bun beveiligd. Lukt dat? Oké. En als ik die dan een muts met veren opzet, hoe zullen ze dat vinden? Dus toch, de had het verwacht. Nou, bij deze. Proficiat. Ik denk dat ze eindelijk geen surprise zijn. Door de jaren van gemis. We moeten er met z'n allen echt een fantastisch jaar van maken om die afgelopen periode te vergeten en uit te kijken naar de toekomst. We moeten er met z'n allen een fantastisch van maken. Een kind wat lacht en altijd mee, een stuk muziek.